Bon dia en welkom op het ABC hockeytoernooi op Bonaire. 3 jaar geleden zijn we deze mooie traditie gestart op Curaçao, vorig jaar op Aruba en dit jaar op Bonaire. We spelen vandaag en gisteren Hockey Fives, gisteren hebben we de poolfase gespeeld en vandaag worden de semifinals en de finales gespeeld. Dus kom allemaal kijken, om 11 uur zal de finale starten. We hadden twee poolfases en uit de pools kunt u op het scherm zien, Curaçao heeft beide pools gewonnen. Bonaire is als tweede ook door in de pools. Dus er worden vandaag kruisfinales gespeeld en de verliezers die gaan ook nog tegen elkaar spelen. De condities zijn goed, het is warm, dus we gaan lekker snel beginnen zodat we lekker voor het heetste van de dag klaar zijn. En ja, zoals je ziet, de sfeer, het is mooi en het is gaaf, dus we gaan lekker spelen. En om 1 uur, als we klaar zijn, dan gaan we met z'n allen naar Ocean Oasis, een van onze sponsoren, om daar de prijsuitreiking te doen. Mag. Ondertussen spreek ik hier in deze microfoon, maar daar horen jullie niks van. Dat is puur even voor de televisie, dus dan weten jullie dat. Heel professioneel. Staat me goed, hè? Dat vond ik ook wel. Hey, ten eerste willen we graag iedereen bedanken. Geweldig dat we dit jaar met zo'n enorme groep bij elkaar zijn gekomen om lekker een potje te hockeyen. In mijn ogen mega succes toernooi geweest. Super leuk om te zien. Dus ja, die lach krijg je van mijn gezicht niet meer af. Dus heel mooi. Hey, voordat we overgaan naar de medailles en de mooie trofee, wil ik toch even de sponsoren allemaal bedanken. Ja, dat kan maar naar voren. Even showen hier, een beetje. Van der Twil heeft lekker gesponsord. Megahit FM, Web, Evoke, Let's Move, Oceans, zoals waar we nu zijn. Consejo Claridad, Lionworks en natuurlijk Bright. En voorop hebben we dan natuurlijk staan onze main sponsor, Fundación Wega die number, die ons die ontzettend geweldige boarding hebben gegeven. En dan hebben we zelf natuurlijk ook nog een aantal sponsoren te bedanken. Jabo, Bucket, Indebon, en welke staan er hier nog op? De Hut, X-Pro en Rambouw. Dus aan die allemaal enorm bedankt voor het mogelijk maken van dit toernooi. Nou, overgaand naar de zaken, beginnen we natuurlijk even met de nummer 3. Het was een iets minder spannende bronzen finale, een grote uitslag, maar dat gaat de pret niet drukken. Dus ik wil graag van Bonaire team Iguanas naar voren hebben. En mag ik dan nog even een mooie dame die de medailles wil uitdelen? Hebben we nog een leuke dame die de medailles uit kan delen?